Miljoen, welkom bij het Scootjesjournaal. Joert, vanaf de Hegememar. Want van de midden waard je zielt alweer de derde wedstrijd van de IFKS. En daar zullen we vanzelfs verslag van hier in dit Scootjesjournaal. Vanaf debatten 4. En onboord 2 skippers, Arend Wisse de Boer en Geerle Tadema. Zij zitten al aan tafel. We hebben uw eigen analist, Klaas Jonsma. Hij is er weer. Hij is helaas een extreme Jan op de hele wedstrijd van de midden. Er is muziek, de winnaar van Liert. En wat hebben we nog meer? Nee, we zorgen eerst eventjes hoe het van de morgen rond hier in Heeg. Maakt hij hem nog, jongens? Of kom je kijken weer om? Ja, we komen kijken weer om, maar wij net zield. Net zield? Nee. Die er terug, hè? Die komen net terug. Ik wil er nog even wat sliepen, maar nee, jammer. Wil het wat met de handel? Ja, voor het best. Ja? Ja. Vooral de geiten willen sokken? Dat Nou, daar heb ik nog geen klanten van hand. Ga je hem ze komen? Nee. Waarom had je nou een olifant onboord? Dat is mascotte, dat is beschermheilige. Beschermheilige? Ja, ik nog. Hoe heet die? De olifant heet Sjoerd. Keurig, jongens. Onze eindredacteur wil minder inhoud in het programma. Minder inhoud. Kunnen jullie daarvoor zorgen? Ja, dat kan hoor. Intussen naast mij commentator in rusten, Klaas Jonsma. Klaas, ik dacht van de morgen, dit wordt niks. Nee, dat heb ik even benauwd voor West. Maar ik heb de weerberichten weer even weer het vanzelf. En toen dacht ik, nou, er komt wel wat wind. En die kwamen dus ik. Ja, uiteindelijk wel. Maar eerst weer nog wel een uitstel van ongeveer een jaar uren. Ben dat vreselijk benauwde momenten voor de skippers? Nee, want zij weet ik wat het waar ongeveer dacht. Alleen nog is het nog wel een beetje besjen. En dat voelt me heel bot op. Die wind die ging zo verschrikkelijk in de weer. Wel 90 graden, net alleen nog hinnen. Maar ik waarom? Hij romen en hij krom. Dat betekent dus dat het wedstrijdveld totaal omleidt. En dat speelt eigenlijk de organisatie bij de start ik al wat parten. Maar ja, dan is het bij een goede skipper. Kan je wat anticiperen. Ben je wat een mindere skipper, is het al puur gelok of net. Maar dat lukt dus nooit. Dus de beste skipper had Joert Woem? Nou, dat zeker. We zorgen het in het wedstrijdverslag met het commentaar van Ilke Lok. En de vlag hing het op het startskip voorlopig uitstel, want het wie om 12 uur nog helemaal neer op de Hegemer. Maar uiteindelijk koert dan toch voorzichtig losgaan, al wie het net daverend verzeld. En koen ze maar heel moeilijk die onderste tonnen op de start onzielen. Sipo Siesling beziekert dat en dat slaagt het wel. En het is merkwaardig dat de go die de boven leidt het net slag is en niet maar weer waarom. Tony Brundle komt ik wel goed los, maar die draait dan te gauw. En dan komen er wat problemen voor hem. Dat hij er net bedenken kan. Want hij is eigenlijk wel thuis op dit wetter en op de mar. Ja, er is een rode vlag bij Willem Zwager. En deze man die zitten goed in het midden. En die weten nou dat ze net te betijd starten. Maar dat doet ze helemaal net. Die Anne Wisse de Boer. En dan show je het Hulleveld zou komen. En dan show je Tony Brundle bij Willem Zwager. En Willem Zwager maakt er achterlangs. Maar dat gaat heel starig alweer. En eindelijk fretten ze haar alweer zelf op die skippers van wat is dit alweer? En wat maken we bezielen? En die vlaagjes, gim maar in die vlaagjes, gim maar. Dan komt zeker Heerskop nog als eerste om te tonnen. Ja, die is door de midden gegaan. En die had eigenlijk helemaal niks dingen. Net de Boetenwest en de beide kwam gewoon door de midden. Dus helemaal fout. Maar hij komt het eerst om de tonnen.
En ja, dan ken de protestvlaggen die er hingen, die kennen we wel weer uit. Die hangen al 3 minuten van de start. Dus er zal in de start wel wat gebeurd wezen. Maar ja, als je de saai uitkomt, dan ken die vlaggen wel weer voort. Ja, en dan denkt Jester maar Gele Tadema dat ze eerst bij die tonnen wezen. Maar dat is ze dus net. Hij roept wel 3 keer bakboord naar Klaas Cuperus. Maar Klaas Cuperus die denkt van, ja, doe roeps maar bakboord. Maar ik ken daar best wel los. Hij doet het wel voorzichtig trouwens, want hij draait net in 1 keer. Want dat weet er wel dat dat net kent. Hij draait wat letter en dan kan de Jester maar er nog een beetje tussen komen. Maar zou wie het een beetje uitzieken van, ken je de slagjes wat heel is? Er komt Gele Tadema bij die tonnen. En dan komt het er al een beetje tussen bij de makkers. Nou, in Wessien kennen we die tonnen helien. Ja, die kennen we helien. Dat levert verder geen problemen op. Maar zo starig soppel je die scootjes terug. En het is heel vervelend. Komt als vierde tonnen Sibu Siesling. Ja, heel voorzichtig komt om die tonnen. Goed zien, goed het gewicht verdelen. En dan maar weer op wij naar die voorhoede. Want ja, er zit zeker Heerskop ergens in de steen mij te gerren. Een kop in het klassement kennen we dat ik nog komen. Nou, en dan komen de oren. Arend Wisse de Boer komt dan. Prachtig gezicht dat het is. En die komt er achter de Jester Maders en Sibu Siesling aan. Nou, dat is voorlopig de kopgroep. Ik wil zo'n beetje. Want dan gaat het op wij naar de leegste tonnen. En je show verder op de hele tonnen zitten. En je show verder op Jelle Talsma. Zonde om die tonnen. Komt net goed los. Komt net goed los. Komt ik net goed naar voren. En dan show Tony Brundel. Het ziende positie ongeveer. Komt net goed naar voren. En verder achterin zit nog vrouwtje Oorzengeek. Een van de titelkandidaten. De meesten wat er bij de vorige wedstrijd nog omlaat. Komt ik helemaal net naar voren. Daar zit ze tussenin. En de go-record helemaal achteraan. Die maar toch om de eerste tonnen. Had zeker Heerskop alweer om de orenton is. Zo zit het veel natuurlijk goed. En zeker Heerskop leidt dus een gezicht voor op de rest van het veld. Een gezicht voor. Ja, in no time is Gele Tadema. Je wil het net leeuwen. Dan moet zeker Heerskop al in de dadelijk in de verdediging. En dan draaien op de Jester Maders om Safir te komen. Hut kan het dan veroordelen in dit veld op de Hegemermar. En het is een schitterend gezicht dat zeker Heerskop eerst om die tonnen komt en de oren erachteraan zitten. En om die tonnen, daar show ze een 12 vlaggen. Die bezutten in het IFK's reglement dat er ergens oors een blauwe ton rijdt, werd ze dan omheen maken. Want het wie ik wat moeilijk voor de wedstrijdcommissie om hier al een mooi verhaal in te maken verzeld. Nou, dat komt dan verder goed. En dan show je het Hulleveld heen en weg in. En dan show je Tony Brundel en Jelle Talsma en vrouwtje Oorzinge al hier achteraan lezen. En deze man, ja, die leggen voorop de peuk maar even om te zien waar de wien bij komt. En dan lezen ze bij zeker Heerskop daar te gerren aan kop van het klassement gerren. Joort in Heeg. En ze verrotten om het leven. En er komt ook laatst dan een beetje meer wien. Wat ze naar die tonnen beginnen. Dat is ik de eerste wien die ze echt wat herkennen. Maar oh, voor welke kant komt die wien? Waar mag je heen? Hoe moet je nou doen? Jester maar voorop en dan zeker Heerskop daarachter. En waar mag we heen? Sibu Siesling zit nog op het vierde plakje achter Arend Wisse de Boer. Maar dat zullen ze heel oors al hier wijzen. Want waar moet je heen met deze wien? Hoe kom je een beetje goed om die tonnen? En hoe kom je dan een beetje in het veld wat je wijzen? Maar en Arend Wisse de Boer die doet dat altijd heel goed. Maar die gaat dan naar de Geulta en dan naar de tonneta en dan is het in één keer klaar. Jester maar nog altijd voor Gele Tadema. Hij maakt ik in de verdediging op zeker Heerskop. En zeker Heerskop die denkt van, zou ik misschien die tonnen nog erin kennen? Want dan blijf ik de gerren mij Gele Tadema voorop in het dijklassement. En dan kan ik nog een beetje skewielen. Nou, de Jester Madder die show helemaal net naar zeker Heerskop wat er gebeurt. Maar dat kan hun helemaal niks meer skillen. En hij maakt dan om die tonnen. Nou, maar ik zie hoe moeilijk dat is. Vak los. Kraan in hem hoog. Maar hoe de tonnen kennen je, maar de tonnen absoluut net mijn deel van het schip uitzien. Nou, dit kreeg ik ook. Nou, dan maar verder. Achter de Jester Maders om, maar hij verliest dus een hele eind. En de show Sibu Siesling in eens achterin zit. Ja, hij kon de heugte van Arend Wisse de Boer net horen. En moest toen een rare slagmeisje. En komt dan achter in het veld te landen. En saviert mijn hulsvatskippers tot gong al hier maar heen en weg. Arend Wisse de Boer die pakt hier de makkemers. En die gaat op naar het tweede platje.
Maar dan leidt er nog altijd een hele lijn achter die oren twa. Hij gaat wel goed om de tonnen, maar eerst maar dat show hem. En zeker Heerskop is wel een mooi eindje voor. Blauwe tonsje, even zien, daaromheen. En dan naar de Heugewalta. Ja, nou, je show hem nog een keer in beeld. Dan om de tonnen, maar maak hem erachter. En de oren die binnen al fort vanzelf. Maar dat is het net. Hij gaat naar de geul en die oren beiden die gaan slagdingen. En dan moet ze draaien. Want hij komt door het bakboord. Draaien. En Jestermar had het helemaal net zoen. En zeker Heerskop die schreeuwt om het leven, draaien. En dan gaat het dus krijg goed. Ja, maar dan is er maar één baas. En dat smaakt het min, die beide mannen die het verzelfde hullenwedstrijd voorop lijn had. Dat er in die Arendwisse de boer is. Hij hield er wel achter Delwon, maar dat koer dus net, want zeker Heerskop die wil draaien. En dat vond de enige beslissing. Schreeuwen om het leven alweer, maar ze bent dag. Maar nog één keer vanuit de loftje. Daar komt er op bakboord. Arendwisse de boer. Laatste slag vlak van de finish. En dan moet zeker Heerskop draaien. En dan moet Jesterma draaien. En dan kan Arendwisse de boer aan zijn Samar draaien. Op wij naar de finish staat. Dat doet hij dan ik. En dan had hij is de wedstrijd boem. En dan was Jemmerschen. Ja, deze man viert even feest, maar wij draaien dus om. Wat er al in dat veld gebeurt bij de finish. Alles zit in eens met tegen buiten. Dooddraaien. Nou, dan zag je het dan heen en weer. Een machtig beeld bij de wedstrijd in Heeg voor het laatste. De uitslag dan op kaart. Hier bij Heeg. Op 1 Arendwisse de Boer, maar de 3 gebroeders. 2 Sikke Heerskop. 3 Gele Tadema. 4 Jelle Talsma, maar die jonge Jan. 4 Marijn Olsthoorn met de Emanuel. 6 Klaas Cuperus. Zoon Robert de Jong. 8 Walter de Vries met een goede verwachting. 9 Sibo Siesling met de Strietber. 10 Tony Brundel met de Lietse Lies. 11 Erik Jonker. 12 Willem Zwager. Er rint nog een protest trouwens. 13 Jeroen de Vos. 14 Vrouwtje Ozinga Meijer. Teleurstellend toch wel. 15 Michiel Kalsbeek. En op het laatste plak Romke de Jong. Dan naar het totaalklassement. Op het eerste plak Sikke Heerskop. Mooi 2,9. Dan daarachter. 1 puntje daarachter. Arendwisse de Boer. 3,9. Dit is trouwens mijn outtrack van de minste wedstrijd. Op het tweede plak Sibo Siesling. 4,9. Dan Jelle Talsma, mijn zoon. Vrouwtje Ozinga Meijer met 8. Gele Tadema op het zesde plak. Tony Brundel op het zondeplak met 10 punten. Hetzelfde tal als Gele Tadema. Op het achtste plak Walter de Vries. 9e Klaas Cuperus. 10 Marijn Olsthoorn. 11 Robert de Jong. 12 Michiel Kalsbeek. 13e Erik Jonker, 14e Romke de Jong, 15e Jeroen de Vos en op het laatste plak met 27 punten Willem Zwager met de opzitter op het 16e plak. Heren, welkom op de Batte 4. Nou, lekker maar gelijk op beginnen hè. Die laatste slag. Achter, hè? Ja, maar ja, helemaal super. Ja, want hier staat iets in de holle zo van dit zal ik nou bezieken? Nou, nee, zo, die keer krijg ik me geel ik hoor. Ik dacht dat hun zeker aanvallen zo op Geler. En op de eerste maand, maar dat bleek net zo te werden. Dan kwamen de wal. We moesten de buiten verdraaien. En wij konden volle heger. We kregen wat rommer misschien. En we konden volle heger zijn. En we kwamen, ja, wat weer, 1200 meter zijn. Hè? Ja, 1200 meter kwamen we verder, ja. Kwamen we er bovenuit. Ja, we zien nou de beelden, dezelfde beelden die Denise Kijk zeggen. Je komt van bakboord en dan moet zeker die maar rond te jou. Ja, maar we slaat ervoor al, toen we naar de wal zullen, kregen wij helemaal rommer zijn. Achterover. Ja. En toen, dat weet me niet, met hun draaien. Maar die manier kun je ze trossielen. Maar ja, dan was het altijd redden. Dus, je hebt hier niks te verliezen. Wij hebben niks te verliezen. En dat we hun draaien en wij zullen terug. Ja. En dan komt ze op bakboord weg en dan is het bingo. Ja. Gele, en wie je vooral met Sikke Heerskop bezig? Nee, wij zielen onze eigen wedstrijd. Wij zielen tot een geul. Verder mochten we net, in ieder geval tot de gele boeitjes. Nou, daar draaien we op en dan geven we op bakboord. Ja. Maar hier je wel in de gaten dat Arendwisse er ook aan? Ja, die kwam achter de zon. Ja. Ja, maar die op veilige afstand. Ja, die wij 300 meter achter ons. Maar die kan 300 meter verder bij de geuldel of bij de tonsjesdel. Nou, en dan kregen we zo'n mooie stuurboord. Nou ja, wij met in die minnenvlaag op bakboord voor. Nou, dat heb je verlies. Nou, wij draaien hem onder Sikke, of boven Sikke. En dat hier eigenlijk onder mat, dat was enige foutje hoort. Maar voor de rest hebben wij net volle fout in hoort. Ja. Nee, maar dat is leuk. Op Sikke. Nee, net leuk. Maar dat is toch zo, dus we kennen nog wel voordeel. Nee, achterdel. Wij winnen de lever achterdel gaan. Maar ja. Zeker net. Nee. Maar dat snap ik ook wel. Ja. Ik zou zeker wel even draaien, want nog je de ruzie in de tang en nog geen bij hem gaan. Ja, precies. Wie dit nou, Klaas, als analist, is dit nou een geniale meesterzet? Nee.
Oh nee. Nee, dat laatste. Dit Daar hier hij kijk een beetje geluk mee. Maar de hele wedstrijd is wel goed zield. Sterker, dit hele kampioenschap is goed zield. Dus als je aan wedstrijd hebt, dan is dat gewoon topkwaliteit. Dat is met Jaap Hofstede binnen een peerderkheid verzet, dat is uitzonderlijk. Daar staan te flapperen met de eren en met de snap je het net. Denk je, hoe bestaat dit? Die jongen, hij zielt op de oude zeug. Nou, doe dan maar een best skip. Nou, super. Dan op die van Langwaar. Nou, er kan maar een peer kan daarop zielen. Dat ben de zwagers. Hij komt erop. Super. Dan zegt die Langwaar, dus dat skip voor wij. Nou, en dan komt erop wat zij dan oud danken. Want ze moeten toch wat kwijt. En hij wint het weer. Dus in Langwaar was nou helemaal gek. Ja. Die denken, we moeten die man. Dat was een wegkeepje. Want je ziet het dus nog op de Zwan van Donia. Ja, dat weer voorheen de Zwan van Donia. Nou, dat rijden broeders dan van de Dik. En wij kennen ook eens heel goed met de commissie Langwaar. Dus, maar wij hebben het schip van hen gekocht. En daar hebben we een hele soort aan gebeurd van de winter. Hè. Dat hebben we met de hele ploeg gedaan. Ja, hij is verlengd bij Jelle het Hals met hem verlengd. En dat hebben super dingen. En we hebben samenbeeldwerk aan om dat ding helemaal klaar te krijgen. En daarom weer die ontlading tot de finish en dat weer heel groot. Ja. Ja, je hebt een hele ploeg dat ding opknapt. Ja, maar je hebt zet ik al gedekt in de hypotheken om dit een beetje te bestuiven. Dat mag wel zo. En bodemloze put. Maar Klaas, als ik dat goed begreep, dan vies dus eigenlijk aan het wissen, een van de drie grootste talenten. Ja, op dit moment, en dat die man nou kampioen werd, dan zeg ik die vertellen, spring ik hier in het water. Van, dat ik denk, jongen, daar hebben we in. Nee, maar hou echt even. Zei ze nou, ik spring in het water? Ja, dan spring ik in het water, maar stom je op. Wij noteren het. Wij noteren Maar de klingen nog, maar de klingen nog, ja. Zeker het niet vertellen. Want ik vind het echt heel mooi dat je zegt een vakmanschap, en dat is het natuurlijk. Er binnen alle goeien. De eerste, ben je lummels. Binnen alle goeien. Maar dat je dan zo dat, ja, zo bijzonder naar voren daar komt. Nou, dat is stabiel. Dat is nou een periode stabiel. En dat zeg ik maar Jaap Hofstede dat ik zei. Dat vind ik echt heel uitzonderlijk. Ja. En dat je wel redelijk, nou ja, Doost is op het, of Jims, mag ik zeggen. Jims op het tweede plak, maar 3,9. Gera, Jims op het zesde plak. Maar het zit alweer nog wel heel, redelijk dicht bij elkaar. En eigenlijk, Jim nou tredde, Jim eerste. Er is vreugde. En dat nou een hele teleurstellende dag van Juster. Hè? Want toen zie je het Jim bij die 4 scootjes. Die te betiet starten en die er alle 4 uit de wedstrijd zetten waren. Ja, die zijn beide bij, ja. Ja, dat ben beide wat ik bij. blik. Een valse start die Joer onmogelijk. Nou, dat is ik wel bekend, maar als nog bij Rommatten heeft dat wel een regel. Ja. Maar ja, ik ben erbij, ja. Ja, het is een schouder ophalend en dat is het dan? Nou, Joer wel, Juster net. Juster is wel behalen. We hebben zelf ook net het idee dat we vals in. De wedstrijdcommissie die kan dat altijd beter vinden dan wij dat zien kennen. En, maar ja, het is gewoon jammer dat die 4 er dan uit binnen. En zeker omdat we er nog zelf bij binnen, maar gewoon voor de wedstrijd en voor de IFK is het gewoon jammer dat je met 4 minder zielen. Ja. En volgens mij hier dat ik net goed, die vlaggen erin, want van mij weer er wel tijd genoeg. Dan hoor ik geen wedstrijd inhouden van de maar want juist zie je Sibo Siesling op dit plak en die zei, wij hebben speciale mensen en die hoort alleen maar, ja die moet nog wel meer dingen van, maar die moet vooral moet al die vlaggen in de gaten horen. Hij hem dat ek? Ja, zeker. We wisten ook wel dat die vlaggen erin hadden. Oh, dat wist hij hem wel? Ja, zeker. Maar dat wist hij hem net? Nee, wij wisten het net, nee. Nee, je hebt toch bij een knappe start. Wij hadden wel omzacht, maar wij konden het flauw ontdekken. En, maar we hebben van de morgen wel les aan bij het schip. En wij hebben er ook in vraag gesteld. En, oh ja? Ja, zeker. Maar ik denk, voor mij hebben we er nooit zo vol in het stadschip, jongens, die hoort van als het toet en ik maar raak de hele tijd. Maar de verder kijk. Nee, als gek. Ik ben er helemaal gek van dit. Ik denk, ze zijn aan het jaaien of zo. Ja, het ligt er wel op. Ja, het weer heel droog. Komt er in de kikker erbij en wat gebeurt er op het schip en Joet koe is niks ontgaan. Nee. Nou ja, we hebben hier skaterskippers om tafel gehad. Die zeiden al jaar eigenlijk van, ja, we gaan echt voor het kampioenschip. Hè. Vrouwtje Meijer zei het, zeker Heerskop. Eigenlijk Sibo Siesling ik. Ik denk je hem ook weer, hè? Ja, toch? Nou, ja, misschien wel. Het twijfel. Nou, het linkerrijtje weer de doelstelling. Nou, het linkerrijtje. En, wij hebben een heel nice schip eigenlijk helemaal. Hè, helemaal op naai opbouwd en alles zit er oors op en naai erop. Dan kan je net één keer zitten van ik voor het kampioenschap. Dan moet ik even wennen. Ik kan het best zitten. Maar ja, die schiermens vandaag. Misschien wel, maar ja, had het ik presteerd. Ja, kampioen C, kampioen B, kampioen A. Ja. Nou, en dat mag je wel kennen. Sjoerd Tadema, die had natuurlijk wat een rustiger ritme in opbouw. Dus daar ben ik wel benieuwd hoe stoot dat Jos Gele. Nou, we gaan over het kampioenschap, ja, dat mag ik wel eerlijk weten. Maar ja, we beginnen weer net heel best. Met een start op hiel moesten we van 16 komen. Ja.
En toen ben we uiteindelijk weer samen. Hartstikke en Juster geïnvesteerd, Drut. Ja, hij investeert in zijn ploeg. We hebben een geweldige ploeg. En wij doen alles goed. Maar ging je wel voor het kampioenschap nog altijd? Ik al heen dan ja, een wij mindere gaan er start? wel voor, maar ja, dat kun je zomaar. Het gaat in 0 punten. Ja. En we hebben 3 wedstrijden dat valt al wel mooi. Dat is niet een wedstrijd, Geel. Ja, dat ken je, maar er zijn meer. Hè. Er zit net 1 tussen. Nee. Maar we hebben mooi maar Westfield en ik ben wel van doel om kampioen te worden. Ja. Oké, nou ja, maar je hebt nog volle meer trouwens. Hè? Daarom. Maar eerst muziek. Bruno, welkom in het Scooterjournaal. De winnaar van Liet, wat heeft voor u in petto? Ja, een versje wat ik als jeder spelen heb voor de IFKS, Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Nou, succes jongen. Simmer in Friesland. Bruno. Drink er net alles op, meisje. En ik thuis net. De bien binnen green en de wetter lekker fris. Een ijskoel bij mijn tolve waar ik vol lekker is. We zitten net meer binnen, nee we zieken het strand weer op. En maar die toeristen stiet heel Friesland op hun kop. Want het is Simmer in Friesland en al is het vaak wel wat koud. De zielen zwemmen, drinken en je mee ziet er net van hand. Want het is Simmer in Friesland, we had je nou je zin. En had het net pas het zwaarje wij, vol aan het kin. Oké, dan komt het tussensteekje. De bisten op een veld en de scootjes op een maat. We zwemmen in een Noordzee of efter in een vaart. Steltjes binnen dik mengen te douchen in een nacht. Kwattenbroeken en bikinis, oh wat is Friesland een pracht. Want het is Simmer in Friesland en kan is vaak wel wat koud. De zielen zwemmen, drinken en je mee ziet er net van hand. Want het is Simmer in Friesland, we had je nou je zin. En had het net pas het zwaarje wij, vol uit het kin. Oké, dan komt het romantische tussensteken. Kroep een koor wat on, want de nachten binnenkant. Er is wat te beleven, vaar jong en ik vaar op Marschallen. Simmer in Friesland en al is straks wel wat koud. We zwemmen, zielen, drinken en je mee ziet er net van hand. Want het is Simmer in Friesland, we had je nou je zin. En had het net pas het schaarje wij, vol uit het kind. Nou oké, dan ben je hem aan de beurt. Want het is Simmer in Friesland. Dan zing ik Simmer in Friesland. Dan zong ik me Simmer in Friesland. Jimmer, Simmer in Friesland. En ik bij de tv hè, Simmer in Friesland. En pak je een drankje erbij. Simmer in Friesland. En ik zeg Proost. Proost. Tjoch, is het toch in het Fries? Ja, Bruno. Even een slokje. Zo. Of komt er nog een stukje? Oh, er komt nog meer. Dit is nog steeds muziek. Oh. En dan kunnen we emotioneel allemaal zeggen. En vooral Joet, op is huiteland. Tjoch op is huiteland. Dank je wel. Bruno, mijn Simmer in Friesland. Hey, dan zou het niet kijken van, we hebben een heel soort dieren onder het scootje. Ja. Wat heb je al je nog weer hebt verlengd? Zou je dat al? Wat hebben we nog meer dieren? Nou, Hans Boersma die had het meest maken en zwudden en alles. En die hadden sowieso een verschrikkelijk soort dingen. Die hebben we heel dankbaar wezen. Hoeveel tijd dat die investeerd had, dat is onvoorstelbaar. Maar alles, naar je boekdeling, naar je loekenkap, helemaal strip van binnen schoonmaken. Moest dat dan? Wie het straks slim daar? Ja, wie in chaos. Ja, kijk, rustig zitten. Ja. En zo doe ik een heel soort schippers erop zetten in die IFK's. Ja, en dat dingen in 1800 of zo, er in de SK's, in 1800 in de SK's kwam. En dat trui hier in vingen en daarna had een heel soort met gebeurd met het schip. En dat was een complete ravage. Ja. Dus we hadden gewoon een casco van maken en dat nou opbouwd werd. Ja. Heb je een direct zo'n soort van die in Gele? Dit hier net, maar dat wat aard als je ploeg dit hier gewoon had, hebben wij in het waar ons aan nog gewoon. Dus ik helemaal vernijden en al die ja, alles. Nou, dat is nog veel slimmer dan het van Gedonie erin leidt. Ja. Dat is wenark, dus daar wen destijds nog mensen op. Dus en dat hebben wij toen helemaal verbouwd. Ja, want zit het warp Jestermaat, zit dat er heel bot achter? Want het sterke natuurlijk van de SKS is altijd dat een heel dwarp of stad achter het scootje is. Ja. Jim had het ook een beetje maar Jestermaat vanzelfs. Nou, net een beetje, ja, een heel soort. Ja, ik denk dat de Jestermaat die sneunen man die op dik niet, als die erbij helpt, dan weer net vol publiek west.
Dus het hele dorp zit wel echt achter... die waren helemaal enthousiast. Echt Ja. geweldig. Ja. En mooi hem voor de zil. En wat is het snijdt het met zo'n twee kanten? Want je hebt natuurlijk het enthousiasme, Ja. maar ook een stukje sponsoring kan ik me zo vaststellen. Nou ja, je hebt wat een breder kader erachter. Net alleen nog qua financiën, maar ook qua mensen erachter die er wat verdogen, qua promotie en dingen die georganiseerd worden voor het scootje. Ja, dat is gewoon een heel gebeuren. Dat is gewoon een hele grote stichting is dan, maar eigenlijk is het gewoon een grote vereniging in zo'n licht dorpje. Ja. En Maar een heel soort supporters. als zij het winnen, dan het juist maar de hele strutten, de Friese vlag uit. Dan moest er eens terug in hier, dan moet je eraf van zien wat die eten redden. Is Koninginnedag of Koningsdag? Ja, nou, zij het won. Ja. Denk je dat het bevrijding Ja, is? maar die leven echt heel wat mee. Als juster, dan weer een teleurstellende dag. Dan hingen de vlaggen heel strak. Ja. Ja. Ja, maar nog weer op dat dik gewoon weer heel strak. Ja. En hoe is het op een gediek? Nou, zoals wij beginnen natuurlijk nou krijgt. En het begint wat leven in Gardedik. Zo we hebben natuurlijk, ja, we zielen naar me krijgt. We hebben eigenlijk massage getraind zelfs, maar het materiaal wat we nou hebben. De gediek weet eigenlijk na het eerst dat er een scootje is. En we hebben wat dingen in de kranten staan en alles. Dat moet je opbouwen. Nou, ik hoop het al, ja. Ja, zij de eerste concurrentie in Amsterdam van Jaap Hofstede. Dat is de Tingen, dat zit er vlakbij. En die word ik wel een beetje maar snabbelig van gedik. Dus die wil ik wel een beetje in één wat onthutst. Want er wint zij in één. Nou, zij gedikster, nou, er win even twee. Ja. Nou is Jaap naar maar de Tingen. En dan ben zij de gedik. En nou heeft ze beide wat. Ah ja, steeds dat. En wat doet het dan voor die, wat is het voor die uit Klaas zei van dat hij die schaadt bij de drie grootste talenten in de scootje wereld? Gewoon graderen. Dat klaar, dat zou je dan Ja, wel, dacht ik net. Ja, Nee, maar nou ja, ik zeg het net samen. Ik bedoel, dit wat ik zijn. Dit is net wat ik zeg. Iedereen houdt hem in de gaten. Zat bij de Emanuel, daar die ene was de scootje in de gaten houden. Dat ben gewoon van die dingen, Jaap Hofstede, bij Kramer. Daar hij het met elkaar over. Daar praat je dan over. Op het dik van, nou, hij had er nou bij. En dat vind ik mooi, zitten we bij hem aan de tafel dat je het woont. En op een mooie manier. Ja, het was... Maar wat ik me afvraag, als het juist aanwijzen, als die wind zo raar uitgaat en hoe die komt. Nou, wij leven wat bij het moment, om zo maar te zeggen. Wij zien wel wat voor u. Dat is eigenlijk naar de vlak en de schepen die er omheen lezen. Daar zorgen wij dan uit vooral. En hier krijg ik me heel even hoor. Van, wij zitten in het andere wie ze raak. En dan kwam Romke, Romke de Jong, die zit nog niet heel in zijn raak. En die kreeg er een dekking in. En dan denk je al van, dat gaat wat gebeuren. Nou, van, ja, maar hij draait, ik zag verschrikkelijk. Ja, Wist wat, ja. net alleen de vlaag. Ja. Maar die draaiing, dat heeft zeker de kop kosten natuurlijk. Maar kun je hem uitlezen? Gelukkig weer dat ik hele dik jongen hier. Dat weer wel... Ja, dat van Ramke de Jong ja. wel, maar zo zeker, die leidt er 400 meter uit. Juist. Nou, en die man ben net Die vooraf aan draait hem boord, dan hè. verkeerd. Ja. Nou ja, maar Die die wind maar draait. doe ik niks oors. Jawel, dan Nee. kan je het anticiperen, dan moest ergens gewoon net zitten. Ik Ja, begrijp maar je ja. moord Dat van... is wel makkelijk, ja. Wie zou ik wel wat de wind daar is? Ja, dan Nee. is de wind daar. maar hoe weet zou je- je? De wind uit de zinnen komt, dan rommelt die wind. En als dan de buidroer komt, dan krimpt er weer. Dat gebeurde, joh. Dat was gewoon ABC. Ja, dat is wel zo, maar zeker Dat Siele soort theorieën hanteer je hem, hè? Jawel, ja, zeker. Maar, Dat is Kippers ABC. Ja. Oké. Nou, ABC. Ja, zeker zit bij de girl volgens mij. Ja, maar hij En als viel bij de girl stuurboord. draaien moest, nou, dan kan je toch net weer omdraaien omdat die Nee, wien maar opeens dat zit. maar Dat moet dat erbij. komt, Safir, hoe is net te komen. Nee, maar dat wil Nee, dat is raak waar. jij Ja, dat. Toen dat- hij er 400 meter uit. Hij Ja. ziet stuurboord Nou, naar de ja, tonnen, op die richting de tonnen tonnen. daar, je net Ja, te maar vier hij voor. viel de richting de tonnen. Als hij voor het bakboord gang weer, dan weer op het plak kwam met want Sibo die dat volgens mij. Die Ja. gaan stuurboord of bakboord uit. Ja. Nou, we hebben daar, die komen helemaal achterin. Ja. Ja. Maar wij kregen hem gewoon volle roemer. Het wie Bij uw paard weer gewoon kwaad. heel extreem hoe die wind deed. Wie echt Ja, heel die wel extreem. apart, Maar die ja. 90 graden heen en weg is, dat is wel heel raar. Ja, dat... Hey jongens, we hebben nog even een ooronderwerp. Want we hadden direct gewoon over talenten in de scootje verhoord. We hadden nog een talent en dat is uw eigen skipper. Dat is Tjipke. En Tjipke is natuurlijk de skipper van de Battenvier. Nou nog wel, want eigenlijk wil hij journalist worden. En dus ben ik van de morgen te jaren met Tjipke op een paardwest. Tjipke, ja, er was graag meer Jipgong in dit programma. En juist gong het al heel aardig bij de Uten Thuis en Henk Rechts en Florian Zwart. Ja. Ambieerst u trouwens een journalistieke carrière? Nee, Dat net. absoluut niet. Dat net, oké. Maar, dan heeft Joert weer wat nijs betocht. Joert hebben we wat oorbetaald. Nou, ben je weer in? We gaan naar Jilles Banstra Jilles Banstra. van de Lonneke. Is dat de zoon van Jappie Banstra? Dat is de zoon van Jaapie. En die vorig die degradeerde uit de A, waar nou in de B.
Nou, en hij ziet het nog wel knap. Nou is het vanmorgen alles, dat is jammer, maar... En wat is dan, want als journalist is altijd één centrale vraag. Wat is die hoofdvraag aan Jilles Bandstra? Nou, ik ben hartstikke benieuwd wanneer dat er weer in aankomt. Hoi, Arjen. Hoi. Een stukje teambeelding. Ja, dat is een stukje teambeelding, nou. Die hebt er ik bij. Nou, Chipke, Ja. pats hem er maar in. Nou, wij winnen dus benijd. Nou, dat is voordat hij degradeert. Nee, het jaar daarvoor. Het jaar daarvoor. Ja, en vorige keer ben je in de B-blond en toen... Juist. Maar nou best er aardig weer bij. Ja. Nou, en hoe zie je het nou voor de rest gebeuren? Nou, ik hoop sowieso top 3, promotie, maar we gaan natuurlijk voor het kampioenschap. Ja. Dat weer de centrale vraag. Dat weer de centrale vraag. Ja, eigenlijk wel. Nee, want het zit er toch een beetje op bekend. Hij is al in de A-klasse, hij is al mooi niet. Ja. En elke keer die zou je toch een beetje van, nou, dat is het Iger, hè, het nije onstwarm in het talent. En vervolgens degradeert weer. En toch mij van, nou ja, of Chipke, die zou je even, wanneer komt hij nog wel waarom in de A-klasse? Nou ja, we hebben dus vorig jaar verlengd, mijn meter, en toen net de ziel groter maken. En dit hier wel, dus de meeste geek en de tuigerij is eigenlijk een nij. En wat het mooi wezen, dus 4 kilometer meer. En nij spul erop, dus het nou zal het hebben. Nou zie je gewoon dat er wel goed rint. Ja. Nou ja, en we hier een centrale vraag, hè, Chipke? Wat wie dat weer? Als te verwacht is dat dit hier weer promoveert. Ja. Ja, natuurlijk. Ja. Wat zouden we nou beleven? Ja, juist. Hij komt net weer omhoog dat ze het net doen. Zij is dat? Ja, ik denk niet dat is een speer, jongen. Dat moet ze echt pech krijgen, maar als het puur op het ziel, ben ik genadeloos. En dan promoveren of een kampioensplaag? Nou, ik 80% kampioen, maar in elk geval bij de eerste draaien. Ja, dat is een nobel streven. Ja, nee, dit is een streven, dat is gewoon nice. Oh, nee. En Oors? En dan wordt 100 skip erop. Kiel halen. En er zit pakkels onder, dus dat is nog net een aardig iets. De lengte of de breedte? Ja, nou, dat hangt ervan houden op wat voor plak het zijn. Oké, jongens, heel veel succes nog. Ja. En bedankt, hè. Nou, Chipke, hij denkt dus zelf dat hij tak om hier weer te zijn is in de A-klasse. Wat denk je nou? Nou, als het zo volgaat, ja, er binnen maar 2 wedstrijden, maar als ik weer een beetje erbij zit dan... Zo het samen ze kennen. Zo het samen ze kennen. Ja. Mag ik ons Klaas even bellen wat hij ervan vindt? Ja, dat kan. Ik rol op. Voicemail. In gesprek. Nou, Klaas, de vraag dus, show wij Jilles Bandstra tak hem hier weer in de A? Nou, ja, dat ben ik de geweldige man, die Bandstra, Jilles en een Wietse. Maar dus natuurlijk is Jilles jet in A. En als ze hem nog een meter verlengd hebben, altijd dat heen en weer van Volendam, daar ben je dan van nou, trobatsen. En dat vind ik zo geweldig, want dit ben ik jongens, hè. We hadden miljonairs in die A-klas. Die kennen maar, huppakee, naar je meest, vooruit, naar je teukje, doe maar jongens. Maar ja, dan ben ik die moet wat zonnig aan. Nou, ik ben deze en ik bij. Vind ik dat prachtig dat hij dan echt maar... Hij jij er ik bij. Hypotheekje vregen om het schip op te knappen. Door die miljonairs, die is waar. Hey jongens, ik heb nog één vraag. En dat is wel echt voor mensen die daar thuis zitten. Die denken van ja, wien is wien. Hoe zorg je hem nou als skippers werd wel wien zit? Want Joert wie een dag werd ja, heel skipsterige wien. Hoe zorg je hem nou van werd de wien, werd wel wien is op een maar en weer net? Hoe show je hem dat? Nou, wij in het Mikey, want er zullen zitten 3 ferries. En daar konden wij op reageren. En dat hij al hadden met, dan wist al, nou, wat men. Ja. Nou, en dan kun je dan nu dat we van wagen. Maar had je op kop lezen, had je voor ons zitten, maar je het wel zelf bepalen. Ja, nou, dan is het vol mogelijk naar de tonnen zielen, richting de tonnen. En dat, in dit geval weer dat steeds de stuurbord klap oude meidje, zo 4 mogelijk naar de Gulta en dan bakbord naar de tonnetje daar. Aan de ene kant maar kun je zien op een markt werd wien wol is en werd geen wien is? Ja, dus die wat meer golf, dus wat meer wien is, dat het ook windkracht in is. En de vlagen kun je voorzien wat de richting wat is. Maar ja, hij gaat wel alle kanten uit en dan kun je er wat op anticiperen. Maar het is wel heel lastig en de factor gelok is wel heel wichtig, zoals je hoort. Ja, maar gelok dat wordt wel klaar net met jij, hè? Nee, wel Gelokzielerij, dat vindt hij niks. Ja, ik ben beskieren, want dit beschepen zeker net. Maar er ben wel baan. En je hebt zo'n bruine baan, je ziet eigenlijk donkerder baan. Dat is het win. Ja. En je ziet ook wat stille baan. En dan moet je wat... Daar ben je verder naar. Nee, maar je kan hem wel wat vallen. Dat is En als je draait, kan je wel zorgen dat je erin blijft. En dat doe je hem gewoon eens. Je neemt het net eerst, maar ik zie hem wel. Je vaart net de daldrum in. Hey jongens, ik klets het waberjocht in. Dat nooit. Het waberjocht, morgen op Sleert, 23 graden. En dan ben je verzet beneden naar de Wienkreeft. Nou, wat zeiden we? Fjouwer, Wienkreeft Fjouwer uit het zuiden waai. Dus, nou ja, goed.
Even een pijler die net oplet. Nee, precies. En er is weer spektakel. Kampioen, die heeft dus... Nee. Hey jongens, de Tierentank, heel soort succes nog de rest van de wedstrijden. Tieren succes. Klaas, Tierentank van die komst. Bruno Vanzels, Tierentank voor de muziek. Morgen ben wij er vanzelfs weer. Mij het Scootjesjournaal dan vanuit Sleert. Ik zou zeggen, onthoud. In Sleert. Dag.